Let's do this. Ja, aan de achterkant. Aan de achterkant beginnen ze nou een beetje te drukken. Hier in die hut 9 hier tegenover staan. Er zit nog iets in, met gas. Enemy spotted. Got him. Tango down. Die staan kijken als appeltjes, gaan we ook die vast weg. Komen ze mee genoeg?
Kijk nu in zijn richting. Kijk eens naar mijn handje. Ja, doe ik zo. A few inches later. Hit!